Ik ben de moord. Nee, joh. Dit is het Wie is de Mol journaal met Wie is de Mol Pro. Hallo allen en welkom bij deze allerlaatste video van Wie is de Mol seizoen 22. In deze video bespreken wij even de extra twee molacties en de extra geheime aanwijzingen. Ik weet namelijk dat iedereen die deze video nu zit te kijken de bekendmaking aflevering gewoon heeft gezien. Dus ik ga niet, zoals anderen, alle molacties langs om deze te bespreken. Skip vooral deze video als je de bekendmaking aflevering nog niet hebt gezien. En laten we dus maar even gaan beginnen. Eindelijk weten we gewoon het antwoord op die ene vraag. Het is Everon. Alle Wie is de Mol YouTubers in Nederland hadden dit fout. Iedereen zat op Freesia. Behalve Max, die zat als enige nog op Kim Lian. Everon heeft het supergoed gedaan. Het is de allerlaagste pot ooit, net zoals vorig jaar. De pot staat nu op 8.065 euro. Misschien gaat dit ooit nog wel verbroken worden. Al schat ik die kans best wel klein in. Maar ja, vorig seizoen schat ik deze kans ook al klein in. Dus ik denk dat dit seizoen dat het misschien nog wel lager kan gaan. Goed, we gaan even kijken naar de extra molacties van Everon. En dan beginnen we bij de extra molactie uit de lucht gegrepen. Bij de opdracht uit de lucht gegrepen. Hier gooit Freesia namelijk het zakje wat ze moest gooien heel goed naast Everon neer. Freesia, wat kan jij goed mikken zeg. Volledig binnen mijn bereik. Die zak kwam zo'n 3 à 4 meter bij mij vandaan. Vervolgens gooit hij dit zakje weg, zodat hij er niet meer bij kan. Daarnaast kon hij zichzelf ook al bevrijden, omdat hij sowieso al wist waar de sleutel was. Hij laat ook in het filmpje zien waar de sleutel lag. En daarmee is dit ook gewoon een heerlijke molactie als mol zijnde. Je gooit gewoon het zakje weg en daarmee verdien je geen geld voor de pot. Dan de tweede extra molactie. Deze gaat over de opdracht Zwanenmeer. Everon heeft er namelijk voor gezorgd dat Letitia al het werk moest doen. Hij bleef maar gewoon lekker zitten. Oh, moet ik echt water in om het eruit gaat trekken? Ja. En daarnaast heeft hij een goede zwaan die hij van zichzelf had moeten vinden. Heeft hij laten liggen. En daarmee is er natuurlijk ook weer een zwaan fout en dus geen geld voor de pot. En natuurlijk heeft hij tot slot natuurlijk ook nog de portofoon uitgezet. Maar dit wist je waarschijnlijk al. Dan gaan we nu even luisteren naar een korte complicatie van de extra geheime aanwijzingen naar Everon. Op het einde van de opdracht reddingsactie in aflevering 6 geeft Rick de kandidaten een duidelijke aanwijzing. Ik hoop dat jullie na deze opdracht meer te weten zijn gekomen over de mol in jullie midden. Als je kijkt naar de leeftijden van alle kandidaten uit dit seizoen, is het Everon die echt in het midden staat. De titel van aflevering 2 is Zwijgen. Bij de opdracht prikactie wil de mol per se als laatste de jeep op om zo min mogelijk gouden ballonnen lek te prikken. En je kent het spreekwoord, spreken is zilver en zwijgen is goud. Aflevering 3 kreeg de titel niet zeggend. Dit slaat op Everon die met een katapult een voetbal in het goede doel schoot, maar wiens schot uiteindelijk niet zeggend was omdat het werd vereffend met de foute goal van Arno. Tot slot waren er dit seizoen een aantal opdrachttitels die naar Everon verwezen, net of net niet, binnen en buiten bereik, aftroeven. Een hint naar de soap waarin hij als acteur te zien is, die ook bestaat uit tegenovergestelde woorden, goede tijden, slechte tijden. En waarvan in aflevering 7 de uitzendtijd te zien was op de klokkentoren in het kasteel van Giro Caster van 8 uur tot net iets over 8:30. Nou, dan was dit de allerlaatste video van Wie is de Mol seizoen 22 alweer. Ik wil iedereen heel graag en heel erg bedanken voor het kijken naar deze video's. Voor de reacties plaatsen wat ik beter kan doen. Wat er al goed gaat, wie je mol is. Of je hints hebt. Dat soort reacties helpen mij ook weer heel goed. Zodat ik verdere video's beter kan maken. Goed, hiermee is Wie is de Mol op mijn kanaal voorbij. Volgend seizoen gaan we natuurlijk verder. Gaan we weer video's maken. Maar volgende week zondag is natuurlijk nog de Wie is de Mol fandag. Dan moet ik eerst negatief testen. Maar ik ga proberen om hier ook nog een soort van video te kunnen maken. Met een paar shots. Van wat er allemaal te doen was. Er zijn namelijk opdrachten te doen die wij kunnen uitvoeren. We kunnen meet and greets winnen, we kunnen geld winnen. En daarnaast is er ook nog een live executie wat ik ga proberen te filmen. Maar ik weet niet of het daar mag. Dus mocht het daar mogen,
Dan ga ik sowieso ook live op mijn Instagram account. Voor de niet-Instagram mensen die dat niet hebben, komt dan die video online als ik het mag filmen. Kijk, als ik het niet mag filmen, dan kan ik ook niet live gaan, dus dan is het allebei niet. Ik hoop gewoon dat het kan. En hopelijk lukt het mij volgend jaar wel om ook voor de niet-Instagram gebruikers gewoon dingen te kunnen delen, zodat iedereen weet wat er aan de hand is. En dat was het eigenlijk een beetje voor deze video. Het is een kortere video dan anders. Abonneer voor meer. En dan was dit het seizoen alweer. En dan zie ik jullie graag bij de volgende video of video's of volgend seizoen weer. En dan zeg ik laters. Yo mensen, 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 yo mensen.